Gerkenbeweg, Wietse 462. Hij stiet je natuurlijk tussen de merries. En die merries die knoop ik dan wel eens in een box vast, maar dat kan dan bij hem. Nou, dan wordt hij wat hengstjes maar. Hey jongen. Vroeger heet dat, dan moest je bij de boer werken gaan. Dus toen ben ik bij de boer beland. En ja, dat weet toen nog in de laatste 50 jaar, die ze alles naar mijn hinders. Maar later kwam de marschalk op, er kwamen gauw trekkers en dan gewoon de hinders fut. En dat bloedde altijd wat in mijn hollen zitten. En toen ben ik zelf op Jontje hier met een pikaai begonnen. En een beetje fruitborken, maar dat ben geen heel voor hinders. Toen was ik 47 en toen dacht ik, had het nog wijzen met het nog wijzen, want ik zeg, ik ben een hoekzekkend meer. Toen ik hier op 11 toen kocht er zijn eerste Fries. Want hij wilde altijd zo graag een Friese hinder hebben. En die heette toevallig ik van Kobe. Zij heette ze al. Nou, en toen ben ik daar gelijk op beginnen te rieden. En ja, we zijn maar in beginnen en nu hebben we 30. Dus ja, het is een beetje uit de hand gelopen hobby's. Dus ja, en wietsen hebben we dan zelf vakt. En hoe mooi is dan dat de dochter ik mij doet? Dat is oors die ik sta vol aan het hand, want je moet het wat makkelijker doen. De zoon helpt ik mij, wat op een bescheidene straal, maar we staan er alle gewoon wat achter. En hoe gaat dat, de gearworking met de dochter? Uitstekend. Ik ken het oors zeggen. Ze hebben mij in de scherpe kantjes direct aan een beetje houden. Vroeger wist het precies. Maar dan Kobe wel eens even vragen, wie is dit en wie is dat? Wie is die? Want ze zijn er dan meer bij betrokken soms dan ik. We zijn net altijd een Koreaans, maar vaak wel. Ja. En ja, mijn hart het altijd wel. Ja, had ik soms even net met wiet nou, bepaalde keuzes maakt, dan vult hij mij weer aan en oors en om. Dus ja, dat gaat eigenlijk hartstikke best. Ik poets hem elke dag, zodat hij straks nou, geen losse hielen meer op heeft. Nou, hij ziet er hartstikke mooi uit, vind ik zelf. Dus ja, dan wordt toch een beetje shine en onverhengste Er komt al wel heel wat patiënt. Nou ja, hij krijgt 2 keer in de week een massage van mij. Waarom jou naar een massage? Nou ja, krijgen ze als meisje een topsport. Dus is het gewoon fijn om die spieren die ze dan oorspand hebben lekker los te maken. Dan had ze dan zo mooi gapjes, zoals Wietse nou ik doet. Dat is een teken van dat ze mooi alle spanning loslitten. Dus dat zijn hele mooie signalen. Dit doe ik bij orenhinders, hè? Ja, dit is dus mijn werk. En naast dit werk doe ik dan zelf het exploiteren van wietsen. Dus ik vang dan in het dekseizoen het sperma en dat insemineer ik de merries mooi. En we vangen hier elke jaar iets van tussen de 15 en 20 vuiltjes. Als ik altijd heel veel werk, dat doe ik dan samen met mijn huid en met mijn nichtjes. Is dit vaak? Ja, 1 keer per week. Even wat oors en dat zwieren werk altijd. Ja, hè? Ja. Wat is het zwieren werk? Zijn dressuursport. Hij rent dan in de subtop. Dressuur, dat doe je net zelf? Nee, dat doe ik net zelf. Want ik kan wel een beetje rieden, wat voor de fun. Maar dat hege werk, dat besteed ik uit. Ja. Ja, want ja, dan moet je echt wel
in gespecialiseerd waar ze talentvol voor hebben. Dit weekend had je de Hiense-keuring. Wat is dat voor jou voor weekend? Nou, topdagen om samen te zitten, je ontmoet een soort meisje. En dan je zegt even naar de Hindes en dit is zweerecht. Net dat ik nog daar mijn engste keuze bepaal. Want ik ren eigenlijk nooit achter de kampioen. Je zegt wat vierde. Ik zeg een beetje verder. Ik zeg eigenlijk een beetje gewoon wat voor merk ik heb en waar die eigenlijk een beetje in de kwad komt en dat probeer je te verbeteren. Maar nou de keurings, hoe is dat voor Wietse? Nou, dat vindt hij altijd wel spannend. Het is net zijn grootste hobby, maar ja, hij moet erin. Het is verplichte act. Ja, hè? Dus ja. Maar je hebt een primeur, dit hier. Ja, wij mooi dit hier Wietse Shellitten onder het zadel. Dat zit hier voor het eerst. En hij is echt een dressuurhengst. En daar blinkt hij wel in uit. Dus nou ja, dan is het mooi dat we dit hier, dat ik eens een keer Shellit kennen. En tevens is het dan ik het afscheid van Wietse in de sport. Of tenminste in de subtop. Want ja, we voelen eigenlijk dat hij heel goed zijn best hier. En dan maakt hij een soort van mooi pensioen. Dus het is extra speciaal voor ons. Ik heb een beetje weemoedig. Zal ik even kijken, ik zeg, maar ja, aan alles komt een eind. Want je kan het eindeloos terug in. Hoe dat er gaat, ik ben sowieso altijd zijn grootste fan. En ik hoop dat ik met Yvonne Snieder een hele mooie presentatie liet zien. En ja, voor de rest is het voor mij sowieso genieten. En als hij nou bovenop komt of in de midden, nou, dat maakt me dan net zo voluit. Ik bloed al wel trots.